dames. Maos. Ah, Nou na. Ha? Laat me wachten. Weet je, je moet gewoon echt I know zo. Oh, homo zo? Nee, homo. Je moet breng je vriendin hier en ga zelf naar huis. Hey. Hey. Hé, is dat genoeg voor je terug? Zijn je homo? Afavond kutje. Je vriendin. Je mag het zo hebben voor niks. Hé, luister nou, je mag het zo hebben voor niks, man. Het is een vriendin, maar je mag hem hebben voor niks. Breng je vriendin hier en ga zelf naar huis, hè? Ik zou ook zeggen, ja, maar als je niks hebt. Ja, dat was het.